omdat ik niet wou gaan werken. Ik studeer momenteel filmstudies en visuele cultuur. Ik studeer communicatiewetenschappen. Toegepaste economische wetenschappen. En ik studeer handelswetenschappen. Ergotherapie. Ik studeer communicatiewetenschappen. Nee, ik heb niet lang getwijfeld. Dat was eigenlijk een heel bewuste keuze. Toch wel. Ik heb echt op het laatste moment pas beslist wat ik wou doen. Ik wist altijd dat ik iets in het sociale wou doen, maar ik heb pas in augustus of zo voor ergotherapie gekozen. Dus ja, het was een late beslissing bij mij. Ik herinner mij dat wij met school samen naar de sit-in-beurs zijn geweest. Vooral bij mijn vrienden eigenlijk. Ik ben ook wel eens naar een infodag gegaan bij school, maar ik vond dat mij minder hielp. Ik heb heel handig gebruik gemaakt van de onderwijskiezer online. Ik denk dat het belangrijk is bij het maken van een studiekeuze dat studenten zich proberen te informeren op verschillende vlakken. Dat kan uiteraard online. Hè. Er is eigenlijk een hele goede website, Onderwijskiezer. Daar vinden studenten alle info over professionele academische bachelors, wat dat inhoudt. En ze kunnen er ook een aantal testen doen, zoals een studiekeuzetest. En daarnaast is er natuurlijk ook het aanbod van de hogescholen of de universiteiten zelf. Dus hun eigen website waar studenten kunnen op zoek gaan. En de website van VDAB vind ik ook een interessante, omdat ze daar ook al meer info kunnen terugvinden over beroepen. Ik ben daar op het deurdag gegaan en ik ben les mee gaan volgen. Daar ben ik ook nog zekerder geworden van mijn keuze. Dus ja, ik zou er wel zeker aanraden. Bij ons is het middelbaar zo'n contactmoment met oudere studenten. Een beetje van verschillende richtingen en dat heeft wel veel informatie gegeven eigenlijk. Ik ben naar een keuzecoach gegaan en die heeft mij dan helemaal geanalyseerd en zo. En dan zijn we op een paar richtingen uitgekomen en dan stond journalistiek daarbij. Ik had er eigenlijk nooit bij stilstaan. Ik heb eigenlijk niet zo goed geïnformeerd. Ik heb mij vooral gekeken van ja, wat interesseert mij het meeste. En toen heb ik criminologie gekozen, omdat ja, dat interesseerde me wel. Maar het lag misschien iets te zwaar voor mij. Ik ben vrij sociaal en dat is dan moeilijk te combineren met je NIEF. En journalistiek ben ik wel eens naar de infodag gegaan. En ja, dat lag mij wel direct. Ik wist ook gewoon, dit zijn de dingen die me interesseerden. De cursussen die ik mocht inkijken en zo. Dus zeker een aanrader om naar de infodag te gaan ook. Ja, en zit er natuurlijk echt vast. Voor mensen die echt vastzitten in een studiekeuzeproces, die kunnen natuurlijk altijd zo eens terecht bij een studiecoach. Hè. Bij iemand van de instelling zelf waar je zou willen studeren. Hè. Of bij het CLB. Om daar dan toch eens een aantal gesprekken of misschien ja, wat meer duidelijkheid of helderheid te krijgen over je studiekeuze. Als ik opnieuw zou moeten kiezen, zou ik misschien rechten doen. Maar de reden dat ik dat niet heb gekozen is omdat dat me heel zwaar lijkt en heel veel blokken is. Dus ja, eigenlijk is communicatiewetenschappen voor mij weggelegd. Mocht ik beter zijn in wetenschappen, zou ik misschien een dokter worden, maar ben ik niet. Dus uiteindelijk ben ik wel blij met mijn keuze. Ik wil iets meer met mijn handen doen, want het is heel theoretisch de richting op dit moment. Ik zou eerder dan zoiets gaan doen van architectuur of zo, denk ik. Wat zou ik anders doen? Ik denk eigenlijk niks. Nee.